Die koerlichen geoloch in uglose de dert gos cochule a chaman le satje dert at a vlione at een bachor a geeltoch gulede chovrige maar ski de horige galig. Shorson agus gemi korre mik moet het gach ski de piakke gegeet. Ik jaarstein ha komen een paar voor striet skrive go borne galig in u. Ik juri kan je jolte go al dus ski het fat a chovrige as een noisho. Ha tullig ik alles dat mag kloos. En je lust am tegen moos had in Janne skiden alle de galappe koatre daar is ne kjarni nachgassen. Gewoon maar skide ha sonritje de rika gewoon gali kacha koju. Immer der vital as in Jelan skiana geson kormagoal. Lehet de rut gedjara ga konje gemal na betraai en vlione me je geswappak in de stijgettinje. En nog ik gewoon waschen. Ach, schach in een vallei, week in Jelanskiën, nog een korne keeltok gelost eruit, lekker gewoon steeds wie kontri skiden een keeltok vat de gewoon, maar skiden hoortje ne galig. Ach, kom er zo in je show fregert nach uit aardigen, maar in Jelanskiën nog, waar we galig meer nog water, ik skieren maar galu, van een gelag kleewak te geunje, le kommes as galig. Voor die skieden die Hannemach maar SCS maar gollen si geen daar goed wonnetjoch agus gesonritje farvel Araben sonritje jegunje kadel skillen galig se skiede lehej in Nederland skilnig agus raarser is de wie Dien of Keenjoch economsho gan kaum sin cochorlach leis gach skide fugge doch a hubna skieren kan in sorritje is hier gevel sin ian gavel doch agus nachel sin a fakal skiden ele as. A chan je holt in je gekeintjoch as gere sho in hierskood gan a chonje goal. Gut je raf ha fasker keer figetinje anamach die lichtjer van gommen am harend. Voor strik op boord galig ik hier ik niet jutig go al die skiden geeltoch gejere gorge een nooi show. Agus gefeem kwatri in we falle wie aan son in Jelanski anig agus rasai. Ha lan istek na carle hinakin agus ag officer in de carle gevel taich laadje down en Jelanski nach some plan kan in kersnach va kanjev gemas side va lakin je doch hun gedage agus ga kude go hors gena carle hinakin agus gena officer in agus hat noch gad agus va taich gemal laadje de noorschen maar va as gach kan je vaak in runnen agus machine bitin je feikin gereach skutel haun vi kan al gere ski gaan in sonrich hans as geeltach geleerd. Weil hut bord na galig gemi paarste geword as se frose se hu anamach na skiden kanen so nicht je goischen die reaction hut dat reirlog in neus gewillem roses toschach.